De wereldtentoonstelling van 6 april tot 3 november 1913 had een zeer grote invloed op het uitzicht van de stad. Niet alleen de Sint-Pieterswijk met het nieuwe station was bepalend, maar overal en tot in het centrum van Gent werden in de aanloop naar de tentoonstelling grondige verbouwingen doorgevoerd. Om het met een hedendaags woord te zeggen, Gent onderging een totale restyling. De tentoonstelling zelf strekte zich uit over een oppervlakte van 130 hectare in de Sint-Pieters-Aalstwijk aan weerszijden van de spoorweg. De hoofdingang lag aan de Kortrijkse Steenweg ter hoogte van het Miljoenenkwartier. Er namen een 30-tal landen aandeel. Het tentoonstellen van volkeren uit de kolonies leidde 100 jaar later tot de excuses voor die mensentuin. Pronkstuk was de historische sectie Oud-Vlaanderen, naar een ontwerp van architect Valentin Vaarwijk en met hergebruik van de ingangspoort van het Begijnhof Sint-Elisabeth. Het bestond uit 16e en 17e eeuwse reconstructies van de mooiste gebouwen uit Vlaanderen, Zeeland, Henegouwen en natuurlijk ook uit Gent zelf, met onder andere een replica van het beroemde Prinsenhof.